Femke, een Keltische kerst, wat is dat? Nou, een Keltische kerst, zou je kunnen zeggen, is het midwinterfeest. Dat werd gevierd eigenlijk door mensen die hier in Europa leefden. En het was best wel een breed gebied. Er zaten ook Kelten in, bijvoorbeeld centraal Turkije. Voordat Christus werd geboren. Dus het is niet begonnen met Christus, het kerstfeest, zou je kunnen zeggen. Ja, nu zouden we misschien, sommige mensen zouden het heidens noemen. Mm-hmm. Maar het gaat juist heel erg met de natuur mee, hè? Klopt. Want hoe werkt het precies? Hoe werkt het precies? Nou, eigenlijk als je de natuur gaat waarnemen, zijn er 2 helften van het jaar. Een lichte helft en een donkere helft. En van de lichte helft is midzomer, zeg maar, de dag dat er natuurlijk het meeste licht is en heel weinig nacht. En met midwinter is het andersom, dan is het een hele lange nacht en heel weinig dag. En dat betekent dat de zon zich keert. Dus die gaat langzaam in één keer weer richting de lichte kant van het jaar. Ja, dus de zonnewende en de winterwende. Ja. Maar er zijn meer van dat. Er zijn toch 8 momenten eigenlijk in een jaar? Dat klopt, maar het is waarschijnlijk pas later zo geworden dat er 8 jaarfeesten kwamen. Eigenlijk de hele oude culturen hadden waarschijnlijk maar echt 2 momenten in het jaar die ze vierden. En daar werden er eigenlijk steeds meer bij. Je hebt zeg maar in ieder geval 4 feesten die te maken hebben met de zon, de stand van de zon. En 4 die eigenlijk heel erg de natuur volgen. Zeg maar bijvoorbeeld de eerste sneeuwklokjes of als de bladeren gaan vallen. Ja. En waarom is het voor jou belangrijk? Wat doe jij ermee? Nou, weet je, ik voel het zelf zo dat ik er niet bij was toen Jezus werd geboren. Maar ik ben er wel ieder jaar weer bij dat het zo donker wordt en vervolgens weer licht. Ja. Het is heel erg heel direct, heel erg natuurlijk. Ja. En wat de natuur vraagt op dit moment als het zo donker is, en dat is ook bij de oude culturen, het heeft niet zoveel heel veel zin om naar buiten te gaan. Want daar is eigenlijk niks te zien, alles is kaal en donker. Dus vraag deze tijd om naar binnen te keren. Ideaal om harp te spelen. Ja, en je hebt een heel mooi nummer gecomponeerd. Het heet The Prayer. Mm-hmm. Waar gaat het over? Ja, het is dus eigenlijk een gebed. Ja, het is moeilijk om te zeggen waar het over gaat. Omdat een gebed is natuurlijk iets wat je opdraagt aan het hogere vaak. Maar bij mijn traditie is het hogere dus in de natuur en niet zozeer iets wat buiten je staat. Dus het is eigenlijk een prayer voor jezelf en voor de wereld. Nou, neem ons mee. Improve.